Dat elke niet schenken hoe het er aanst precies uit zijn zal. Nou is het stukje dik bij Haans nog 2 baans, tussen 2 fjouwerbaans dieken in. Dat is de gemeente al jaren poer min nooit zin. Wij zijn er verschrikkelijk blij mee als gemeente Harlingen. En waarom is dat? Dat komt omdat allereerst natuurlijk een verkeersveiligheidsprobleem hier wordt opgelost. Doorstroming. Er zijn in het verleden een aantal verschrikkelijke ongelukken gebeurd op die onverdubbelde N31. Nou, daar komt straks verandering in. Maar wat natuurlijk ook heel erg belangrijk is, dat is dat de fysieke tweescheiding van onze stad hiermee opgeheven wordt. Het project kost het in totaal 150 miljoen, maar als Nedam had de put kregen, goedkeeper. Een aardige uitdaging. Voor ons was de belangrijkste uitdaging het beperken van hinder voor de omgeving. En het realiseren van hoge beeldkwaliteit. Er worden door de architect best wel behoorlijke eisen gesteld aan het uiterlijk van het project. En dat willen we zo goed mogelijk proberen vorm te geven. Maar de kosten binnen het wurg vindt de wethouder, want Haans zal er wis van profiteren. Door middel van deze nieuwe verbetering worden we ook beter aangesloten op dat achterland. Wat dus ongetwijfeld een economische impuls zal geven. Eind 2020 zal als alles goed gaat de dik kleerwijzen.